Mooi fort, mij Erik. Goeie. Goeie jong, Jim Erik. Ja, mooi waar Ja, om de loft even in. Ja, we hebben schitterend waafje, dus het is alleen nog een beetje vlagerig. Dus daarom watje we even nog dat de vlagerigheid er een beetje uitgiet. Want we moeten natuurlijk de ballon eerst even vullen met koude lucht. En dan krijgen we er pas een beetje warme lucht in aan. En dan geven we een mooie ballonvaartmaatje. Ik word haast net tevreden, maar heb ik nog een plakje oer? Ja, nou, hij is geluk, want hij heeft nog een plakje oor, dus daar krijg je mooi de lucht in als dat graag was. Nou, dat laten we u net 2 keer zeggen. Het is nog prachtig mooi helder en stil. Hè? Ja, en de zinnen, Mr. Sham, we kunnen de eiland gaan lezen. Het is een geweldige jongworden. En waar gaan we nog heen? Wat is de richting ongeveer? Nou, we gaan nog een beetje richting Friese Peel, Urenterpen, de richting Drachten en globaal een beetje zijn. En daar zullen we straks wat legervaren gaan en die kant aan gaan we zo weer op zoek naar een landingsplakje. Nou, succes nog even en dan straks maar een veilige landing. Ja, nou, doe ik en geniet ervan, hè. Dat doen we. Best genoeg. Mooi. Dit wie de mooie voortreeks van dit seizoen. We hopen je door die weer te wezen met alle collega's die dit seizoen in december weer op paard gaan. En ja, we sluiten hier nou ook letterlijk en figuurlijk mijn hechtepunt. En over hier.